Het zaaltje op zich is misschien niet heel inspirerend, maar het onderwerp wel. De Limburgse topsport nieuw leven inblazen. We hebben gezegd, we hebben het veld bij elkaar geroepen en we hebben gezegd van nou luister, we moeten gaan kijken, we moeten een plan gaan maken. We hebben zoveel mooie dingen in Limburg die echt goed zijn. Als je kijkt naar genetica, naar AI gebeuren, ja, dat kan de sport zo enorm helpen. Ja, dat moeten we gewoon oppakken. En iets nieuws, daar zijn topsporters altijd wel voor te porren als je terugkijkt in de geschiedenis. Bijvoorbeeld de zuurstoftent van oud-zwemmer Juri Verlinde. De bedoeling is dat ik minstens 12 uur per dag in de tent zit. Of deze ultrasterke lichtgewicht fiets. En fietskleding die je beschermt bij een valpartij. En nu dus de introductie van AI, genetica en data-analyse in de topsport. Een meer wetenschappelijke benadering van experts op dit gebied. Geeft topsport je de mogelijkheid om heel puntsgewijs voor een individu iets te gaan ontwikkelen. Het zou mooi zijn als we die vertaalslag kunnen maken. Ik denk dat Limburg op het gebied van genetica en AI dat er hele goede dingen gebeuren. En als we die kunnen vertalen naar de topsport, maar ook de doorvertaling naar de gezondheid, fitheid, vitaliteit van inwoners. En ik denk dat eigenlijk de winst is van dit initiatief. Nico Zijp, turntrainer, werkt al langer met de nieuwe technieken en hij is razend enthousiast. En dus dan nemen ze een uitstrijkje van een speeksel en dan stuur je op naar het laboratorium en dan komt er een heel pakket aan allerlei dingen, ja, tips en tops en noem maar op. Ja. Kun je eens uitleggen in de praktijk wat dat inhoudt? Nou, bijvoorbeeld, het is echt heel simpel. Als je een sporter hebt die beter 's middags presteert als 's morgens presteert, kun je beter 's middags je top inspanning leveren dan 's morgens. En dit is nog maar een simpel voorbeeld, maar feit is wel dat er nog een wereld te winnen is op dit gebied. Ik heb Juri Verlinde onlangs gesproken en Juri Verlinde zegt van nou, als wij dit in mijn tijd hadden gehad, echt de inzet van AI genetica, dan had ik misschien nu als Olympisch kampioen gepraat in plaats van de nummer 5 of 6 van de Spelen. Het Limburgse ambitieplan moet al over 4 jaar tijdens de Olympische Spelen van Los Angeles zijn vruchten afwerpen.